Johannes de Vries is wordvoerder van de Frieske leden van de lederie van de KNSB. Hij wist net wat er zeg toen er van de morgen in het Algemeen Dagblad lezen moest dat zijn voorzitter Doekele Terpstra hem ontnota naar Boetenta sterk maken voor een nieuwe iersal op het Jereveen, maar stiekem al partijkezen hier voor Almere. Net alleen nog viel de Vries hemzelf bedonderen, maar hij vindt ook dat Terpstra de provincie Friesland leugens waarspegelen had. Ja, de provincie die ik beloftes jong kregen en die komen dus ook net uit. Nou, dat kunnen we net maken. Zo kunnen we het net doen. Is daarmee de positie van Terpstra nog wel langer houdbaar? Ik vind de positie van Terpstra als voorzitter van de KNSB vind ik heel wankel staan. Heel wankel. Ex-voorzitter Jelle Wesselius van het gewest Friesland van de KNSB had kritiek op het functioneren van voorzitter Terpstra. De ervaring van mij als voorzitter van dit gewest, maar die ervaring deel ik één op één met alle voorzitters van de gewesten, dat wij vinden dat we volstrekt onvolledig en op tijd geïnformeerd zijn over de verschillende zaken. Het heeft een enorme imago-schade opleveren. Grote financiële risico's hingen hier aan, naar mijn idee. Alleen het proces waar we nou in zitten, waar de juristen zich al maar bemoeien, dat kan heel nadelige gevallen hebben. Want dit kind er niet. Dit kan zeker net zo. Doekele Terpstra was zelfs geen commentaar aan. Tiersje had er eerst oelis met de verschillende gewesten van het Reetriedersboen. Waasje volgt dan oelis met de lederieën waarin de voorzitter zijn zaak verdedigen zal. Nevens de Vries maakt het er een beetje kans. We weten dat we wel stiepen hebben over het hele rapport van oren gewesten. En vooral Brabant, Zeeland, Limburg. En ik denk ook Noord-Holland, Utrecht. En dan ben we mogelijk wel machtig. Doekele Terpstra is als voorzitter de regie hoe het hele spel kwijtrekken. Vinden jou persoonlijk dan dat er nog het roer in handen horen kan? Nee, dat denk ik net. Absoluut net. Ik snap net dat er de regie net houden heeft. En dat er hem gewoon informeren laten heeft. Toch mensen die het misschien orenbelangen hebben. En dat neem ik hem heel kwalijk.